Ja, goejoen. Dit is de Bient van Mandy 15 september. Welkom hierbij. Mijn joen aan tafel Henk de Vries over de opknapbeurt van het Frieske Geer. En jou mooi bepalen werd ze dat doggen. En mooi Rijtse spanning zie je we, net zonder gevaar trouwens, naar Ietburre Paddenstwon en Riemondsma. Zo'n uur lang koersen de door net uit. En dit rolstoelbed wie haar redding. Ze wachten al hier wel netjes, hè? Ja, zeker. Ik heb even maar die op stapwedstrijd, die beelden zeer verkrek. Door heeft chronische pienesyndroom, nemen we dat. Hoe belangrijk is dit bed voor jou? Het is mijn toekomst, mijn vrijheid. Ik heb jarenlang binnen gezeten. En nu kun je er weer uit. Onder de mensen. Weer meeleven met je gezin. Heel belangrijk dus. En naar de studio daar. Ook nog. Ja, hoe die verhaal van en Bart Kippen van mij. Ja, Ja. heel gezellig. Ja, dat is heel gezellig. Ja, daar zullen we haast meer over het verhaal en wat wij dien hebben in de stad. Maar we beginnen met een opmerkelijke publieksactie van het Frieske Geer. Want directeur Henk de Vries, die heeft een opknapbeurt betocht. En daar hebben wij als Bient en de Sjogge, dus jou, en heel zit maar te krijgen. Want daar ben voor jou plakken, die kunnen we opknappen litten. En dan moeten we stemmen, dat wordt eigenlijk wel duidelijk. Maar waar moet ik aan denken? Is het natuur, binnen het monumenten? Wat hebben we het objecten? Ja, zo, mensen die denken bij het Frieske Geer altijd direct aan natuur vanzelf en aan planten en beesten. Maar soms ben die planten en die beesten ik kwam omdat mensen hun in het verleden hun ermee bemoeid hebben. En dus we hebben dan prachtige plakken, zeg maar, bijvoorbeeld een slachterdiek of een eindekooi. Dat zijn hele bijzondere landschapselementen. Die winnen er net best als de mensen dat net maken hier. En daar zit ik natuur- en landschapsweerden aan. Nou, dat moet onderhouden worden. En ja, daar maken wij voor ons werk. Maar wij willen nog heel graag weten van uw achterban van de mensen die naar Omroep Friesland joggen. Wat vind je nou het mooiste ding wat wij u druk om uit maken? De BIF jouwer, die heeft geselecteerd. Ja. Dus ze waren niet gebruikt te zien. Maar heeft al een idee trouwens, Rijtse? Iedere bedrijf in de buurt een plakje van stinkt. Ja, mooi om daarheen te gaan, maar ziet er net meer echt uit? Nou, nee, ik zou zeggen aan het werk. Ik weet wel, ik ging heel graag naar Vlieland daar. Daar is dat reddingshuisje, zeg maar. Dat hebben mensen niet maken. Maar dat is onafsmakelijk verbonden met die omgeving daar. Maar dat zou wel naar gelden, denk ik. Nou, Vlieland net omdat wij als Frieske Geer niks hebben. Is dit bosbeheer al hier, hè? Al is dit bosbeheer, dus Oké. Nee, maar dat is een voorbeeld dan. Dat is een gebouwtje dus. Ja. En waarom wat uw sjoggen is dat dan? Wij vinden het wel aardig om 17 jaar van de mierskip in Friesland, hoe die erover denken. Ik bedoel, wij kunnen wel denken dat wij het al jaar weten, maar mensen zullen vaak heel oorsnij. Dus in dat opzicht, lezen we het graag even voor. En dan zullen wij daarna ons best doen om dat te kleren te krijgen. De prioriteit is maar, die pakken we op. Want de BVO-projecten, willen ze al je dienen, sowieso? Ja, wij willen overal vanzelf aan de gang, want wij willen al onze objecten of projecten die we hebben, die willen we goed verzwargen. Maar ja, je kan net alles tegelijk. En dan willen wij zeggen, wat maar we eerst doen en wat laatst. Maar als de jong stemt wordt op, neem eens die in. En die rent er aan het eind van de week, die heeft de meeste stem. Wordt die dan morgen voor het nadelijk opknapt? Nou, zo goed kunnen we net, hè, want het kost ik al je yield. En dat mag ik dan organiseren. Dus wij zullen dan ons best doen om dat yield bij elkaar te krijgen. En dan dit vergraasje en wanneer het klaar is, wat het worden is. Je hebt dus nog net. Nee, dat hebben we nog net. Nee, daar moeten we nog even mee aan de gang. Ja, right, zeg je dat eens. Maar hoe komt dat yield? Ja, daar hebben we verschillende manieren voor. We kunnen fondsen onschrijven, we kunnen projectsubsidies onvreten. We kunnen zelfs mensen vragen om te doneren. Dus wat dat betreft. Dat komt wel goed, maar dat vregen we ze nou net van, ze. Nee, alleen nog stemmen op Facebook. Nou, dat wordt haast wel duidelijk. Heb je zelf ook een voorbeeld van een object of zo van het Frieske Geer dat opknapt is en een stuk mooier wat is? Ja, ik ga een heel mooi voorbeeld en dat leidt direct naar van Wolvergeer. Dat is de Skans bij de Blessenbrug. En de Blesbroggenschans of zo? Nee, de Blesbroggenschans nemen ze dat in de instellingwerf. De instellingwerf is net zo best. Maar daar is een verdedigingswerk in de Frieske wetterlinie is hersteld in onze jaren. En dat is, als je de wei tussen Wolvergeer en de Blessen rieden, dan zult je aan de rechterkant lezen op een gegeven moment. En dat is een heel oud verdedigingswerk. Daar hebben vroeger mensen hun best dienen om Friesland te beschermen in de woeste... Bommenberen, toch? Bommenberen. Ja, bommenberen. En die, zei ik wat geluk had met waar, maar die schrok aan boord van alles wat dat er weer omkeerd is in de Steenwijk. En die Friesland net inkwam. Oké, nou de mensen thuis die mag je dus ook kiezen. Ja, hoe zorgen die plakken in Friesland er nou correct uit? Verslagjouwer Douwe Talma, die zet ze de komende weken voor jou op een rietje. En we beginnen met Veersluiske bij Wolvergeer.
Wij zijn aan de Helmerveert bij het Sluiske. En dat is een vertakking van de rivier de Linde. Ongeveer een 4 kilometer onder de Wolvengeer. Dit plekje is gewoon uniek, gewoon de hele natuur eromheen. De vogels die hier altijd breeden en reeën en alles vliegt hier aan. Ik denk dat er iemand in Friesland die weet of we zo'n mooi plekje hier hebben. In Friesland vind je nergens meer zo'n sluisje. Voor hen win je volle meer in deze omgeving. Je bent een stuk of 6 polders en iedere polder heeft zijn eigen sluisje. Hoe oud is zo'n sluisje nou? Einde 18e eeuw weer ik al een sluisje. Want toen waren ze met de afgravingen van die veenpolder bezig. Je kunt wel zien hier de beroeiing die gaat helemaal door de beplanking van de beskoeiing heen. En de binnenplanken die al helemaal uitzakken en die ben verrotten en dat moet even ompakt worden. Want die wortelvorming dat gaat terug daar en dan wordt alles daar ontzet. Dit sluisje is in de 50 jaren is hij gerestaureerd. En toen is hij de eerste jaren nog wel knap onderhouden. Maar toen is er jaren is er niks meer ondien. En toen had de Friese Poort, de Squalle, die had hem in de 90 jaren weer helemaal gerestaureerd. Nou, zit er wel bijzonder hoe je hier komt, maar dan ga je terug de Twaanbijen heen. Nou, hier is nog duidelijk te zien de begroeiing in het Dwarden. En op hoogte van het waterpeil daar ben de Dwarden al helemaal in rotten. Je ziet die hoofdbalk al, bij de stiel, ik aan het verwoond ben, die is helemaal inrotten. En dat gaat maar terug. En deze is ik al meer dan een hele meter inrotten. Het wettert maar in en het gaat altijd maar terug. Als er nog helemaal niks meer gebeurt bij deze sluis hier, dan is er voor een periode helemaal verlend. En er moet nog wat gebeuren. En daar willen wij gewoon een actie voor om de yield verbind te krijgen. En dan kunnen wij inwezen, als we terug een squalle doen laten, dan kunnen we van een peers en kunnen we dat opknappen. Dus mensen, stem op het Veensluisje. Het is zo'n bijzonder project en het jet bij een wandelroute. Je had de beelden krijgt, jongen, je weet wat er gebeuren moet. Dus stem op het helemaal sluisje. Dus jouw dienststem. Ja, dat is duidelijk. En had je dat door, dan verlotsen wij ook nog onder de 50 mensen, geloof ik, zal ik het zeggen, de meest 50 stemmers, zal ik het zeggen, die kunnen dan dit exemplaar van dit boek Zicht op Friesland winnen. Dus ik ga naar Facebook, dan kun je dit boek mogelijk winnen. Ja, Henk, rijdt ze trouwens laatste weekend nog jongen in die bosken bij je? Dus Karelien? Nee, maar ik zie of je het op tafel ziet, dan kent het net oors. Dat het wat boet met zicht maar verzamelen is. Nou, dat is net weer. Nee, maar rijdt ze, daar heeft hij van alles bij die. En dat roep je eigenlijk wel heerlijk. Ja, ik heb paddenstoelen op. En het is natuurlijk nou zo, het is de tijd. Paddenstoelen zijn trouwens net alleen voor de jest, maar de meeste mensen denken, want het is eigenlijk het hele jaar terug, hè, de paddenstoelen. Ja. Maar het is eigenlijk ben ik hier om mensen toch een beetje te waskouwen van door het net. Maar dat kan je misschien beter even zien, want ik ken een hele goede maat. Dat is Harmen Lichthart. En dat is een collega van mij, van de restaurant De Hinde in Hielpen. En nou, dat is gewoon een freak, weet je wel, een paddo-freak. Ja, gewone paddo's. Ja. Nou, hij vertelt er wat over. Ja. En we hebben echt een hele leuke liedse reportage maken. En laten we daar eerst even naar zien, dan gaan we dan even zien hoe het gaat. Machine, jong. Ja, machine. Ja, dit ben boleten, Rijtse. Boleten? Dit ben boleten. Machine die glimmen helemaal. Ben je verrot of nee? Ja, deze ben al helemaal uitbloeid. Ja, het belangrijkste is dat er goed in de materie verdiept is natuurlijk, voordat je de paard geeft. Ja. Dat ik in een goede veldgids keepest. Misschien zelfs wel... Een veldgids, gewoon een boekje van hoe pluk ik paddenstoelen? Nou ja, net hoe pluk ik paddenstoelen, maar waar dus heel duidelijk in omschreven is de eigenschappen van de paddenstoel met goede foto's of goede tekeningen erbij. Er zijn een hele soort van die lietse paddenstulkens die ik allemaal in bundeltjes groeien. Ja? Zwavelzwammen, bundelzwammetjes, honingswammetjes.
Ja, het liep het allemaal wat op elkaar. Maar Dus ik zou dat net samen plukken. Dat kerst het beste maar Steen laten. Gewoon steen laten, net aankomen. Bij twijfel is dodelijk. zo'n 20 mensen Ja, dit hier al ja. onderuit, hè? Ja, zeker. Ja. Wel een giftige soort. En misschien kan ik beter zeggen, dat is een hallucinerende soort. De lappen die gebruiken hem eigenlijk als drugs. Ze laten de vliegenzwam opeten door de rendieren. Ja? En vervolgens drinken de lappen de urine van de rendieren weer op. Deze vult de helft van het bakje. Prachtig. Hier ben we nou de hele dag al naar Ik heb mes al uitklapt. Is een moeie niet. Dit is een echte eekhoorntjesbrood. Als de mond draait, Ja? zie je dan juist de buisjes ervoor zitten. Ja? Dus het is echt lamellen heeft om paddenstoelen, dan kan ze maar beter steen litten, die zijn moeilijker te determineren. In het bakje. En mijn huis. En maar dus. Nou, Harmen jongen, ja, wie hartstikke mooi, met een schrale oogst. Hoe ken dat? Ja, te droeg en de nachten te warm, dus Ja. net koud genoeg. Gewoon pech dus. Pech. Nou. Grote pech. Ik wil graag sap van maatje. Jij nog een andere suggestie? Lekker opbakken als garnituur bij een stukje wilde in de borst. Altijd goed, altijd goed. Heel belangrijk, net in het water. Want het zijn spoenzen, hè. Ze trekken helemaal vol, alle smaak eruit. En ja, van 12 paddenstoelen maak het geen sap. Dus ik heb er nog even wat bij. Dat komt u de winkel bij. Zullen we eens aan de slag? We beginnen aan de slag. En dan flits. En dan is het al klaar. En de sap is klaar. En de sap is klaar. Maar dat zou ik zeggen. Maar dit weer trouwens, die bosken, dat weer Gastelaan. En heimderk stikjes in Gastelaan. Listerbosk. Het Listerbosk. Listerbosk. Ja, Wie dit daar? Ongeveer. Ja, maar we constateren wel een probleem trouwens. Het zijn helemaal geen paddenstoelen. Ja, Waar zijn die dingen? Ze zijn er wel. Ze zijn er wel, maar het zijn waarschijnlijk net de goede soorten. Oh. En De wat dat betreft, giftige. wat dat betreft sluit ik me heel bij de waskouwing om, want sommige soorten liedjes sabot op elkaar, die kan je net uit elkaar. Zelfs mijn boekje erbij. Wat kennen we, want dat is zond wordt er meestal gongen Ja, om. ja. Wat bedoel je maar dingen? Of? Nee, er zijn mensen echt aan overleden. Hè? Ik bedoel, en dat gebeurt gewoon elke keer weer. Het is hetzelfde met reetrieden. En dan laait er iets en dan laait er tussen niet en die mensen er heen. En dan zak je ze er al heen. Maar die paddenstoelen niet altijd zo. Ouwbloeien. Ik bedoel, als je er geen verstand van hebt, nou Harmen heeft er gewoon een heel soort kijk op. En dus ik ging maar Harmen, ging maar vertrouwd mij. Maar Ja, en zelfs als je- Harmen heeft nog een boekje bij hem. En dan zien we een ding en denk ik, ja, het is een kantareltje. En dat moet roeken naar abrikozen. En als het net vertrouwt, dan kiest altijd een hoen het opeten litten en dan zelf de urine opdrinken. Wat is dat nou weer? Dat vind ik wel Ja. een verhaal. Maar ja, ik bedoel, dat zijn van die mooie koksparaties. Ja, ja. Maar het is dus zo dat er binnen natuurlijk eetbare paddenstoelen. Die binnen zeker. Dat eekhoorntjesbrood is wel vrij veilig. En dat leidt bij IKBM. En Doe je bij, hem dat wel eens trouwens? Ja, als het even kan, gaan we wel met z'n allen graag naar het bos. En dan neem je hem zeker mooi om op te eten? Nee, dat niet. Nee, dat Nee, is, Afblijven, hè? nou, dat is verstandig. Nee, maar als je, het is dus zo, maar die paddenstoelen. De meeste, wij hebben een hele lietse natuur. Een hele lietse natuur. En nou, ja, hoeveel hebben we? Weinig toch? Weinig centimeters toch of net? Ja, vergeleken met het buitenland. Want waar komen deze nou uit? Dit komt dus allemaal uit Frankrijk, uit Roemenië, et cetera. Daar komt het bij. En zo jongen, ja. Ja, zal ik Je dat moet wel vragen? even- ja, maar even terug. Ria, slag het hij dat om een kop... Ja, hoor, hazen. Ja, ik kan uitsluiten, hè? Ik heb dus die landen, daar binnen dus een heel soort paddenstoel. En dan hebben we natuurlijk een heel soort mensen die komen hier op bezieten. Of die ben je, die wijn hier en die komen uit Roemenië, zeg maar. Dan komen die uit Roemenië en dan halen ze die hele bos in je leeg. Ja, En daar gaat het vaak mis. Dus En daar gaat het het zijn mensen steeds maar van boeten Nederland die dat ja, het verkeerd doen. die bossen eigenlijk dan, want ze weten net beter. Ze doen net iets expres. Nee. Maar goed, waar het even om gaat is, er zijn paddenstoelen genoeg te krijgen bij een speciaalzaak. En natuurlijk ken je ze uit het bos, dat ken ik, maar het mij officieel ik net. Maar je mag geen scorers meenemen en mos. Nee, dat jet in de natuur. Dat thuis. Wat heb je thuis. de les van mensen die het bij hem in de bosken ja. alles mooi nemen? Ja, Dat maakt zeker. dan ontdenken. Nou, het gaat om paddenstoelen, maar ik om twaanbijen. Met twaanbijen net bedriegen of zo, want die ben hartstikke lekker. Maar mensen die gaan dus dwars door het veld heen, met riegels hielden van betreding om juist de natuur te beschermen. En als er dan wat is, wat er helling is, dan gaan ze dwars terug. Dat verstoort punt die natuur. Maar die
Die vruchten die zijn vanzelf ook heel belangrijk voor de beesten zelf. Ja, Want die moeten er juist op overleven en die moeten de winter terug die er om zitten komen. oké. Nou, je proeft nog even van het spul. Ja, het is een heerlijk soepje. Olie. Het is een heerlijk soepje. En, maar goed, deze maken dus van dat eekhoorntjesbrood. En ik heb zelf hier nog wat kanterellen te worden. Die heb ik zakocht met shiitakes. Lekker. Mooi. Ik ga nou naar de vrouw die het hier jonker mij luidt. Dat is de eerste keer dat ik dat überhaupt zijn heb in een programma. Want de eerste keer dat ik haar zeg, dat we in het centrum van Friendship. Ja, toen dacht ik, wat is dit? Een vrouw die het maar een bed terug de stad riet. Ik moest er even lang naar zien en toen dacht ik, ja, wat zou dat wezen? Nou, dat is de reactie die Ria Monsma eigenlijk overal krijgt. Mensen Johanai. En vreeg haar hetzelfde. Oh, wat is er met haar? Nou, Ria, omdat zo... Ja, ik heb hij toen gewoon onsprutsen van, maar ik vreeg je hoe het zit. Nou, dat zei ik wil mijn verhaal wat doen. Want ja, laten we maar beginnen met het bed en daar stond je zo langs. Wat is de reden daarvoor dat je op een bed lezen moest? Ik ben geopereerd aan mijn rug in verband met scoliose. En daaraan heb ik het chronisch pijnsyndroom overgehouden. Wat betekent dat je 24 uur per dag constant pijn hebt. En wat belemmert in het zitten en het niet kunnen lopen. Dus niet naar buiten kunnen. Hoe lang heeft er echt binnen zitten? 7, 8 jaar. Zo onvoorstelbaar. Ja. En dan, goed, zolang je zit in die muren en je weet niet beter. Maar goed, op een gegeven moment ben je uitbehandeld en dan ga je op zoek naar een oplossing. Want ja, je wilt natuurlijk niet je hele leven in 4 muren zitten. En dan ga je kijken naar de mogelijkheden. Dan ga je op zoek op het internet, ga je informatie vragen. En dan ga je kijken wat wel de mogelijkheden zijn. En aangezien ik altijd lig, in huis ook, ga je op zoek naar iets waar je liggend door het leven kan. Maar dit bed, vertel eens, hoe kwam je op het idee om überhaupt naar zo'n bed te zien? Nou? Omdat de elektrische ligrolstoelen niet eigenlijk aansluiten op mijn lichthouding, moest ik eigenlijk op zoek naar iets waarvan ik wel mee naar buiten kon. Dus gewoon compleet recht liggen en dan gaan kijken van wat is er? Ja, en dan kom je eigenlijk bij een fabrikant en die zegt ik kan jou daarmee helpen. Ga je verder kijken met een ergotherapeut. Klop je aan bij de WMO. Dit is mijn probleem. Willen jullie mij helpen? En dat is gelukt. Ja. En dan kom je op een rijdend bed. De eerste in Nederland, hè? Ja, zover ik weet wel. Ja, ja want er zijn wel bij die de boeten kennen. Maar dat is hem zelf. Nee, ik ben echt helemaal zelfstandig. En dat is denk ik wat een heel soort mensen van denken, hoe kan dit? Er riet een bed voorbij. Om dat mooi te maken, ben wij op een drokkenvreet te midden de steding om boodschap te doen. Nou, dan kunnen we even zien wat er dan al hier op jou komt. Wat voor gevoel je altijd hebt om nou je te rieten, al is het in een bed? Vrijheid. Dat je zelf kunt gaan en staan wanneer je wilt en hoe je dat wilt. En de natuur, dat je dat gewoon weer kunt opsnuiven. Dat is het mooie ervan. En toch is het apart, hè? Is zo'n bed. Mensen zeggen naar je. Ja, het is in het begin moeilijk. Maar goed, als je jaren hebt binnen gezeten, omdat je geen keus hebt en dat je op zoek gaat naar een oplossing waarvan je weet, daar ben ik mee geholpen, dan ben je hartstikke blij ermee. Ja. Dit is gewoon rechtuit, je kunt hem achteruit doen. Rechts, links. En zodra je hem loslaat, sta je stil. Dat is de veiligheid ervan, dat is wel heel mooi. En hij is heel wendbaar. Ik kan gewoon een pirouette maken als ik dat wil. Nou, nog eens, pirouetje. Ken je dat? Ja hoor. Joehoe! Ideaal in de winkels. Zo doen we dat. Ja. Ja. Lukt het zo? Nou, zo gaat het lukken. Dat is even van die praktische dingen, hè? Ja, dat kom je vaak genoeg tegen. Wat doe je dat nou als het al in nog bent dan? Dan ga ik kijken of ik er tussendoor kan en anders dan, moet ik omkeren. Zo, rustig. Kom maar. Goed zo. Ah shit, dat is mooi. Het is nog eens even sturen, hè man? Hoi. Nou, dacht ik. Hoi. Tom Poesen? Tom Poesen, zullen we dat maar doen? Een stuk of fjouwen? Zie, het is passende meter, ja, hè? Nou, haast maar de tjen tot er ook was, maar... niet goed. Hey, we hebben een mooi slagje door de stad west. Zeker. Wat mij opvalt is een heel soort mensen naar deze shirt, hè? Valt natuurlijk ook op. Het is ook een bijzonder iets. Ja. Wat zijn de reacties die je krijgt? Over het algemeen positief, maar toch ook soms wel rare, vervelende opmerkingen. Wat zeggen ze mensen die negatieve reacties hebben? Oh, lig je lekker zonder baden? Zullen wij even lekker ruilen? In het begin trok ik mij dat heel erg aan. Nu niet meer. Nee. Als je alles gaat aantrekken, dan
hoef je er ook niet meer op uit. Nee, want dan was eigenlijk gewoon de schaamte voorbij, denk ik. Ja, ik heb eigenlijk een olifantenhuid, om het zo maar te zeggen. Ik vind het heel dapper. Dank je. Dat is het dorst. Ja, Proost. dank je. Ja, altijd bij Hieten zou staan. Maar dat weer wel heel bijzonder. Dat we er zo met z'n tweeën terug die stert. En wat mij echt opvoelt, wat mij heel lang bijbleun is, dat is echt zo, het kan me niks meer schelen wat die mensen zeggen. Want ik ben weer boeten. Ja, en dat weegt toch zwaarder dan wat mensen tegen je zeggen. Over je zeggen. Het onbegrip ook nog. Nee, het is belangrijk om gewoon eruit te kunnen gaan wanneer je dat zelf wil. Inderdaad, ja. Ja. Wat vind je ervan, man, dat je hem dit zo ziet? Nou, echt heel bijzonder. Ik heb het is echt het eerste bed dus in. Nee, dat zoen er nou nog meer mensen. Waar is het dingst? In dezelfde situatie zoals ik vast wel. Ja. Denk ik vast. Ik denk dat het dan een wereld voor die mensen niet meer dat ze dit joggen. Dat is eigenlijk ook een van de redenen waarom ik het wil laten zien. Hè? Ik bedoel, je hoeft niet altijd in je onmogelijkheden te denken, maar in mogelijkheden. Hè? Dat je wel eruit kunt en dat je niet zo in je ziektebeeld gevangen zit dat je het slachtoffer bent, maar dat je gaat zoeken naar iets wat je wel kan helpen. Ja. En we zeggen een hoen zeggen we erbij. Is dat een speciale hoen die je beschermt? Of, Het is mijn beschermhond, ja. Geen hulphond officieel. Geen hulphond nee, of het zo? is geen hulphond, nee. Oh, nee, maar ik kan me zo voorstellen dat dan moest even dat boert even aan de kant eraan, dat dan die hoen dat misschien doet of zo. Maar dat is dus net Nee, zo. Nee, dat dat is gebeurt niet het en zo. opmerkelijk genoeg is, ben heel het meeste doch dat ik net, hè? Nee, eigenlijk Helpen niet. ze Ze die steken net? rond te zien. Nee, ja. Helpen ze die net? Ja hoor, nee, dat is... Dat is wat een scamje. ze staan liever te kijken dan dat ze wat doen. Nou, misschien ben ik wel verbjusteren. Nou, verbierst, denk dat ik is zeker het eerst. gevoel wat ik hier. Want ik dacht van, nou, dit is misschien een vrouw die het nog... Ik zeg dat ik mooi kriest. Dikke pakken tekkers. Ik denk, nou, dat is misschien de laatste mooie... Hè, dat ze nog de Dat, boeten kennen ja. of zo. Maar ja, dat wie helemaal net zo. Dat is niet wat, zo. Wat vies ervan als mensen op die aankomen om te vregen? Het hangt er een beetje vanaf hoe ze het vragen. Sommige mensen zeggen gewoon hondsbrutaal en zeggen gewoon... Badboem, wat heb jij? Dan denk ik van ja, meen je het nu of niet? Ja. Het is soms wel moeilijk. Ja. En dan heeft het nog vaak maar de familiebest in de stad. Heeft trein Ja. en man. Klopt. Hoe is het voor haar? Want dat is... Het was voor hun moeilijker dan voor mij. Want zij horen natuurlijk de opmerkingen. Zij zien de mensen kijken, wat ik dus niet zie. En vervelende opmerkingen inderdaad, ja. Maar ja, goed, zij zetten zich daar ook overheen. Want ja, je bent weer met z'n allen weg. En dat is natuurlijk wel wat je al die jaren gemist Nou, hebt. want je hebt een busje, daar kan het bed in op vakantie. Zeker Hoe is dat weten. om weer maar die band weer leuke dingen te te kennen? Nou, daar krijg ik zoveel energie van. Het kost me heel veel energie, want ik ben de dagen daarna wel kapot. En ik moet uitrusten, maar mentaal doet het je zoveel energie. Je kunt weer mee, weer naar Harlingen op het strand lopen. Weer naar Leeuwarden winkelen, op vakantie inderdaad. Heeft mijn man altijd alleen gedaan met de kinderen. Om ze niet tekort te doen. Maar goed, dan zit je alleen thuis. Is ook niks. En nu kun je weer gewoon mee. Want wat is die toekomst nou? Ik ben uitbehandeld, ja. Het is einde verhaal. En ze kunnen niks voor me doen meer. Ik zit aan de medicijnen, ik heb een neurostimulator en leer daarmee leven. En dat is wel wat ik doe. Maar wel met mijn eigen toekomst zoals ik het graag zelf wil. Ja. Nou, ik hoop dat het voor in ieder geval een stuk begrip zwaar is. En ja, er blijft natuurlijk nog altijd een aparte verschijning. En de vrouw in bed, die Francis zus blijven. Iedereen kent mij, dus Ja. wat dat betreft komt wel goed. Bedankt voor die verhaal. Dankjewel, graag Ja, gedaan. heren, je hebt tegen dank. Voor de komst in de Graag studio en nou ja, voor het lekkere sop en, Lekker soepje. Ja, en de we Facebook-actie. gaan het van nemen. Ja, leuk maar. we nemen er wat van. Het is ook geen hartstikke dieet? investeerd. Nee. Nee, zit geen dieet. Ja, wil je nou zelfs nog eens even zien hoe het is om in een bed terug de stad te rijden? Zorg dan even op onze Facebook-site, want we hebben een film maken. En dan kun je precies vanuit het perspectief van Ria kun je zien hoe dat dan is. Ik zonder Facebook-account trouwens, maar erbij zeggen, keer dat gewoon zien. Tik even Omroep Bient in Google, dan krijg je het wel. En dan kun je dat zien. Ja, dit wie het voor jou. Morgen rekenen we uit wat een miljoenennota voor effect heeft op jouw beurs. Dus, morgen meer. Ont dan.